Nou, het Oerfestival is goed op gang. En ik neem je mee naar de kroeg. Maar eerst naar het muziektheater. Componist, loodskunstenaar en voegelman. Dat staat er op een website van Sietse Bruksma. En hij zet alle draaien. En deze keer zet hij zijn kwaliteiten in als muziekregisseur in de vaststelling Home Sweet Home. Dit is Nolk Zuid. Dit is Nolk is de oude crossbaan. Dus als ik een baan zeg, je binnen crossauto's en een crossmotors. Via Berlin maakt dit hier muziektheater met het renommeerde Ragazze strijkkwartet en slagwerkgroep Den Haag. Hi Vitaly, can you play this low? I think it's low. This low gong. A little louder in the end, maybe. Louder? Louder, yeah. Okay, sure. It's nice with the tibbly bells and then with the gong, bang. It's nice. Okay. Yeah. Sietse Bruiksma, Yes. is dat te doen met die buisklokken? Ja, is te gek. Oké. Ja, dit is wat je wil horen, want je krijgt namelijk minder goed. je krijgt een geweldige naklank. Home Sweet Home gaat over een man die waarom komt van een oorlog. Eerst liep het alles mooi. Na zijn thuiskomst bloeit alles weer op. There is nothing more you to do. Keep me making love to you. Love to you. Maar dan blijkt dat de vrouw het verloren is. Hij had last van wanen en haar lippen het ondertussen ik net stilstaan. Actrice Dagmar Slagmolen vormt hier met violiste Rosa Arnold de kern van Via Berlin. En dit is al haar een tweede voorstelling op Oerol over de oorlog. Een oorlog zet alles en iedereen op scherp. En niks is vrijblijvend of willekeurig. Alle keuzes zijn zo belangrijk. Dus dat geeft automatisch al zo'n een hele grote spanning. Sietse, hoe is het voor jou om net mee te spelen? Even wennen. Sietse die denkt eigenlijk mee vanaf de zijlijn en hij luistert heel erg naar onze input en kijkt dan wat hij daarmee kan en wat voor ideeën hij daar dan bij krijgt. Die oren die zorgen maar hier omdat ik oors naar een landschap zoek, dat is mijn kracht. Dus kom je binnen, ik geef de vogels, roodbosje, yes? Komt u daar weer? Ik ken net lang door die. Is het? Sietse had een klik met Via Berlin en met regisseur Ria Marx. En hoe zit het dan correct met die chemie tussen muziek en theater? Hoe stem je die nou goed op elkaar aan? Altijd zodra het in een acteur zijn holle speelt, wordt net dat de acteur het speelt. Acteur, want dan speelt hij zijn holle. James, are you selling your soul to a cold blood? Alsjeblieft net te volle. Want hoe minder als dorst, hoe meer die muziek het vertellen kan. En dat wordt die muziek volle sterker, want dan kiest dan die muzikant om game machine. Want die bewegen dan en dan vertellen die het verhaal. En die wisseling, daar zie ik heel dik mee. De première zit erop. Het laatste woord is aan het publiek. Fantastisch. Ja, zeker. Ik vond het prachtig. Ja. Veel variatie in de muziek. Het laat je nadenken over niet alleen de oorlog, maar over gewoon, ja jeetje, hoe gaat dat dan tussen man en vrouw? En dan kan ik heel
erg over nadenken. Wat betekent dan die levens? Hij heeft dat meegemaakt en zij heeft iets anders meegemaakt. En hoe krijg je dat in godsnaam voor elkaar? Om dat weer bij elkaar te krijgen. Dus ik ga ook echt daarover nadenken. Nou, wat wil een theatermaker nog meer? Ja, dat zou ik ook zeggen. Muziek in kroegen, jongens, is al heel lang een onderdeel van Oerol, zonder dat er in de programmering opname is. Het smiet volle kroegen op, maar het kan vaak net uit. De Vijfpoort en de Rustende Jager. Twee gelegenheden die het al decennia lang muziek programmeren. Het liefst artiesten die het verder net op Oerol stingen. Bij de kroegbazen na een grote passie van live muziek, toch is het dit hier stil in de Rustende Jager, want het kind net meer uit. Het heeft altijd geld gekost. Niet één keer hier. Ja, we hebben een avond gehad dat ik denk van nou, dit is financieel een kostendekkend plan. Dat is toch niet het beeld wat mensen daarvan hebben, hè? Nee. Mensen denken altijd van kijk eens aan, dat zit helemaal door zijn oren, dat is fantastisch. Dat moet gewoon een dikke business zijn, maar dat is het dus niet. Je hebt het er ook wat drukker door, dus dat mag wel wat, maar het moet niet zo zijn dat je tot kwart voor twee hard aan het werk bent met z'n allen om het bandje terug te verdienen. Of helemaal niet terug verdienen die avond. Dan boer je achteruit. Want dat gebeurde ik wel eens. Ja, zeker. Waarom doen ze het dan? Als je een hele rustende jager vol met mensen helemaal enthousiast ziet worden, dan is dat voor mij genoeg toegevoegde waarde om blij van te worden. Het is heel bijzonder om vlak bij een podium te staan en te zien wat daar gebeurt. Dat is echt heel bijzonder. Bij een eetcafé als de Rustende Jager kwam er nog bij dat de zaak ontrommen worden moest als er een band spelen. Met andere woorden, een hele hoop tafels en stoelen gaan eruit en een hoop hijsa enzovoort. En dan krijg je toch een beetje zo'n kruispunt wat niet altijd even prettig is. Want je moet mensen de rekening onder de neus houden, want we gaan dit doen, we gaan een andere fase gaan we doen vanavond. En nou, dat was niet altijd even plezierig. Dus, een band kost toch gauw €1500 per dag en er moet 3 man extra personeel bij. Huisman had de optelsom met pien in het hart maken, geen live muziek meer. Ja, dat doet ongelooflijk zeer. Ja, dat is, kijk, mijn hart ligt er gewoon en dat is allemaal niet zo moeilijk. Alleen, dat is ook zo'n heel klein beestje wat zegt van je moet je verstand gebruiken. En, ja. Bij de Vijfpoort hebben ze entrees verdienen hier. Dat ging heel goed. Omdat je krijgt een iets geselecteerder publiek. Omdat als het helemaal gratis is, dan loopt ook iedereen maar binnen. En het kan zijn dat er dan mensen binnenlopen waar het bandje niet geschikt voor is, zeg maar. Dat je een bandje hebt die wel heel interessant is, die wel enige attentie, dat ze dat wel verdienen. En dat die mensen dan gewoon heel erg luidruchtig zijn bijvoorbeeld. Vooral op de momenten wanneer het even stil moet zijn. Nou, de eerste jongen in de Rustende Jager zonder band binnen de reacties verschillend. Er zijn mensen die het niet in dank afnemen dat hij het zo doet, maar je hebt ook een situatie dat mensen zeggen van ik had het eigenlijk niet verwacht, maar het is eigenlijk best wel fijn dat er ook een soort met een rustpuntje is waar je met oerolgangers dan lekker eventjes bij kan lullen. Tot laat eten, want dat doen we ook nog. Maar dat is ook omdat het oerolpubliek misschien wat ouder wordt, dat ze wat meer belang bij rust hebben? Ik kan onmogelijk voor hun spreken natuurlijk, maar het zou kunnen dat dat mensen in een fase komen dat ze ook wel een rustpuntje willen hebben. Ja. Ik wil nog wel meedoen, echt volop meedoen. Misschien over 10 jaar, dat het allemaal te veel is, dan kan het ook heel gezellig zijn, hè? Nou, het zag hier Oerol op de eerste. Morgen onder oren het fascinerende verhaal van 30 glashouwer oer Jilt.